Dagteksten zaterdag 3 juli 2021. Wij danken God, wij danken u. Uw wonderen zeggen, uw naam is dichtbij. Psalm 75, vers 2. Wij danken God, wij danken u. Uw wonderen zeggen, uw naam is dichtbij. En het leerwoord? Uit Handelingen 17, vers 27. God is niet ver van ieder van ons. God is niet ver van ieder van ons. Dank nu allen God. Dank u, machtige Heer en Heiland. We loven en prijzen u nooit volprezen naam. U bent dicht bij ons. Vader God, uw wonderen zeggen dat uw naam dichtbij is. Maar wij weten dat u in ons woont, in ons troont en met ons gaat. Dag aan dag, ook op dit moment. En dat u ons gewekt heeft. Dat u over ons gewaakt heeft de afgelopen nacht. En daar willen wij u voor danken. Omdat wij de wereld willen verkondigen wat een machtige en barmhartige Heer en Heiland wij hebben. Wij dienen die ons lief heeft al voor onze geboorte. En dat wij ieder mag weten dat zij er ook bij horen. Dat zij ook bij u mogen horen als zij daarvoor kiezen. Maar Heer, helpt u ons om vandaag op weg te gaan om mensen uw naam bekend te maken, o Vader. Alleen dan kan een ieder weten dat u onze Heer en Heiland bent, die trouw houdt tot in eeuwigheid. Als wij vertrouwen, als wij geloven en als wij staan op uw belofte, dan mogen wij, o Heer, aan uw hand gaan door uw licht, geleid aan uw hand. Mogen wij gaan en staan op het pad van u. Onze agenda aan u geven. Onze zorgen bij u leggen aan het kruis op Golgotha. Alle beslommeringen. Alles wat ons zo angstig maakt. Of wat ons zo in de ban houdt, o Vader. Stil harten. Stil stormen. O lieve Heer en Heiland. Er is zoveel gewoel in de wereld. Er is zoveel verdriet. Maar er is ook zoveel vreugde als wij ons blik gericht houden op u. Op het kruis op Golgotha. Daar waar u ons onze vrede heeft verkondigd. Daar waar u onze verlossing heeft geschonken. Genezing en bevrijding in de naam van Jezus. Vandaar dat wij u loven en prijzen blij zijn. Omdat wij een Heer hebben die krachtig is, die machtig is, bij wie we kunnen schuilen, die in ons troont, wiens geest is uitgestort in ons. Stort uw geest uit in ons, o Heer. Laten wij met u gaan, laten wij met u op weg om een ieder blij te maken, zodat wij vrolijk, dansend en zingend kunnen gaan om te verhalen aan de wereld dat wij een Heer hebben die leeft in alle eeuwigheden. Dank u, Hemelse Vader, in de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen.